Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Kulduro TV. Politie Suriname redt slachtoffer mensenhandel na melding op bureau Geijersvleit. De Surinaamse politie heeft 3 vrouwen bevrijd die slachtoffer bleken te zijn van mensenhandel. Bij een inval in een woning in Paramaribo Zuid zijn daarnaast 2 verdachten aangehouden. De zaak kwam aan licht nadat op dinsdag 3 maart 2026 een vrouw van Latijns-Amerikaanse afkomst zich meldde bij het politiebureau in Geijersvleit. Uit haar verhaal bleek dat zij slachtoffer was geworden van mensenhandel. Volgens de richtlijnen van het Korps Politie Suriname werd de zaak daarop overgedragen aan de gespecialiseerde afdeling Trafficking in Persons voor verdere onderzoek. Op basis van de verkregen informatie voerde de politie een inval uit op een adres in Paramaribo Zuid. Dek you grabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tambum fui ala.